fiese Art. Fiese, kranke Antilliaanse Art. Thank you.
staat alles hier genoteerd. Van de agenten. Zullen we samen gaan? Zullen we samen gaan? Zullen we samen? Ga maar, kom. Ga maar. Nee, met jou. Met jou gaan we samen gaan. Daar doe jij niet mee, jij. Wat ben je getuige, joh? Rot op, man. Wat ben je getuige? Wat doe je niet meer? Ja, dank je wel. Ja, ik heb een beetje.
Daar lopen wij weer voor, dat is echt gebeurd. Nee, natuurlijk niet. Nou, dat is gewoon voor de veiliger. Nee, ik ben kwaad, mevrouw, omdat ik met die man aan het praten was van die auto. Begrijp je, van die automobilist die mij bijna leidde. Kwam ze opeens met z'n haar op me af. Begrijpt u, gedronken. Eentje doet zo bij mij, eentje doet zo. Eentje dat, dus daarom was ik kwaad. Ik ging terug, gewoon met één persoon te praten. Dat is die man die, niet die, die andere. Toen kwam, eerlijk is eerlijk, hè? Laten we eerlijk zijn. Hè? Staat alles op de camera. Als u heel rustig is. Staat alles op de camera. Mevrouw, ik was netjes met die man aan het praten. Op het moment dat ik netjes aan die man gepraat ben met die auto, hoort niemand mee te bemoeien. Bent u mee eens of niet? Maar dat u stem niet verhoogd. Ja, ik had, van mij. We lopen een drinkenwinkel straat. Je hebt iets in je handen. Ja, denken mensen van. Je ziet ons. Ja, je kent ook ons. Klopt, nee, ik had jullie net niet gezien. Eerlijk is eerlijk. Toen ik jullie zag, toen voelde ik me iets veiliger. Toen ben ik weggegaan, hè? Ze voelde ik me iets veiliger, zeg maar. Ik dacht, mijn eigen is niet nodig te zijn hier. Dus ik kan weer weggaan zonder dat mensen achter mij schop geven of zinloos geweld. Grijp ik ook wel, ze zijn wel met z'n achterlaten. Grijp ik ook wel, hè? Ik ben een kleine mannetje. Ja, maar dat is ook niet om meteen te gaan. Nee, ik ben niet gegaan om te logeren. Ik heb alleen om te praten. Ja, maar dat deed je niet, hè? Ik denk schreeuwen. Oh, dat komt. Ja, maar. Iedereen kijkt naar je. Ja, die denkt. Snapt u wat er aan de hand was? Ja. Ik ben eerlijk tegen u. Het is niet zo van. Toevallig dat ik daar binnen ben geweest. Ik had daar iets. Ik had daar iets gekocht. Ik niet begrijp je? En waarom? Begrijp je? Als ik met u discussie heb met die, hoef niet te. Ah, met de veiligheid te komen. Nee, snap je bedoel? Oh ja, met muziek moet ik de volgende keer wat muziek zachter zetten. Helm uitzetten, denk ik. Maar ik snap de orde, weet je nou wat? Ik wil laten zien wat ik had, hè? En dat ik die mes had, dat kleine mes, dat is voor mijn veiligheid. Niet om mis te steken, veiligheid. Ik zie vaak op opsporing gezocht, hoe ze in mijn kamer te slaan, die gasten. Hoe ze kind van als ik mag. Ben ik er weer eens op? Dan moet ik kijken of ik mis mijn eigen veiligheid. Voordat ik in de coma kreeg. Nee, maar ik ben niet naar iedereen gegaan. Thank you.
Dat is wat ik van jou vind, Abu Talib. Je bent een racist. Een hond. En ik hoop dat de Marokkaanse overheid jou gaat blokkeren. Niet meer in je eigen land. Niet meer in Marokko mag komen. Veilig fysiek kampen. Ik hoop het van harte dat meer Marokkanen handtekening klachten bij ambassade neerzetten. Over jou, vuile vieze hond. Ik hoop dat meer verstandige Marokkanen zijn die naar de ambassade gaan en hun verhaal doen over het beleid maken van jouw kankervieze Abu Talib. Vieze kankerhond. En je kankercollega's van Leefbaar Rotterdam. Die hebben het helemaal verziekt in Rotterdam. Ik voel me niet meer veilig in deze kankerblanke Rotterdam. Door jouw schuld, kanker Abu Talib. Terugbrengen. Dan gaat het weer goed. Ik heb liever dat de blank de regie neemt, die zal rechtvaardiger zijn dan een kanker eigen vieze berber. Is dat duidelijk, vuile vieze kankerburgemeester, dat je bent een kankerhond? Vieze kankerhond, je doet helemaal niks aan racisme en je neemt ook geen afstand. Vuile vieze kankerabotalen. Die hele kankerras. Jullie hebben het heel goed. Ik heb beter bij hem thuis gaan wonen. NSB'ers. Want namelijk NSB'ers houden van NSB'ers. De NSB'ers blanken zijn gek op Abu Talib. Ja, vind je gek? Hij is ook zelf een NSB'er. Racist. Wat normale gezonde blanken echt waren hoor. Die moeten niks hebben van zo'n vieze onrechtvaardige, vieze berber. En alles wat ik zeg is wat ik vind. Is mijn mening. Is mijn recht. Om dat te zeggen wat ik vind van iemand. Zoals ook over mijn cultuur, mijn land, mijn koningin, mijn familie. Van alles en nog wat zeggen. Fuck you! Je hebt geluk dat vieze berbers zo dom zijn. Zo dom zijn dat ze niet allemaal een petitie tekenen en allemaal klachten indienen massaal over deze kanker-racistische burgemeester. Daar heb jij geluk van. Dat die boeren lult. Want Marokkanen die uit Zuiden komen, nou die pikken dat niet hoor. Wat jij doet, vuile vieze kankerhond.
kank gezorgd. Dat is toch niet normaal, Mirjo? Je kan nog niet eens met scooter rijden in Rotterdam. Je wordt van alle kanten aangevallen, even aan de kanten. Yo, doe er wat aan, je kank, Abu Talib. Vieze hond.